Ja, in Curaçao verkrachten is helemaal iets anders. Dat iemand die echt meeneemt, iemand die vastbindt, iemand die een pistool of een mes bij je hoofd zet. Maar niet dat je gaat gewoon een groep jongen met meisje en dan zeggen ja, als je doet het met een paar en dan wil je niet meer. Volgens mij, je kan zeggen verkrachting, maar ja, hier in Nederland, zelf als je man je slaagt, noemen ze gewoon, je bent een slachtoffer, dus het is iets anders dan in onze cultuur.